Het is dinsdag 5 november, de dag dat de slachtoffers van het busongeluk toch vergees naar Sister Act maaien. En dat Vlieland bijkomt van de nieuwe reclamecampagne van Specsavers. I got you down. Woo! Was nou maar naar Specsavers gegaan. Nu bij Specsavers gratis product naar keuze. Bijvoorbeeld varifocale glazen of ontspiegelde coating vanaf €99. En dat deze tweet net verstuurd werd. Ja, goeien en welkom bij Bient. Marjoen Geesje Duursma oer haar favoriete wijze om op vakantie te gaan. Ze deed het al 15 keer en kan haast opstappen in Haas. Verder deel 2 van uw riege Oerlietse partijen die het mij door onder verkiezings. Ik rijd even met die journalisten langs en dan laten we eventjes de ernst van de situatie in Leeuwarden zien. En ja, dit was toch wel een vrij ernstig verhaal. Je kunt de klok erop liek zetten. Aan de dagen kwart worden nemen de inbraken ta. En dit hier liekt het extreem. Want ontnota is er in Friesland 88 keer vaker inbrutsen als vrienden hier. Ook dit weekend wie het weer raak onder in de Kiewietstritten in Grauw. Daar waard bij Fjouwerhuizen inbrutsen en de schrik zit er bij de bewoners nog flink in. De morgens doe jij dat. Wat er fjouwer inbraken best weten. Wat is de soortemieter in die stritten? Ja, er gebeurt oors nooit wat, maar de laatste jaren is het wel wat minder. Auto's onder krassen en nog dit weer. En ze zijn hier waarschijnlijk ook bij mij binnen geweest. De achterdeur stond open en de hek stond open. Dat lijkt me een raar gevoel. Ja, zeker een raar gevoel. Ja. En ik snel naar binnen met de agent, die was mee. Ja? Maar ik mis niks, gelukkig. Nou, ik weet weekje net, dus ik heb het van mijn vriend inderdaad, dat er bij verschillende huizen hier op de buurt inbrutsen is. En nou ja, gelukkig hier net voor u, want wij hier in de dwaren net op slot. Dus het hier samen kent, niet makkelijk voor zijn best. Ben je ook bang? Nee, in mijn eigen huis net. Als zoiets gebeurt en je merkt dat, wat doe je dan? Ja, hier in het waarbelly denk ik. Ja, had je het hier krijgen? Ja, maar ook was dan... ja, ik weet het net. Nou, ik weet er net over van, want als je dat doet, dan heb je geen leven. Nou, Johan Hoen. Ja, dat is zeer waakzaam, kan ik je wel vertellen. Ja? Ja. Scheelt dat? Ja, dat denk ik wel. En waarom zijn ze juist in deze straat, denkt u? Volgens de politie, omdat hier tegenover zijn geen woningen, dus er kijkt ook niks op uit. Maar het is toch wel even wat beter om te denken dat ik de oren op sta toch. Ik ben er altijd heel makkelijk in. En mijn vriend komt uit Zwolle, dus die tocht er altijd beter om. Maar het zit weer maar dat in Grauw dus ik. Dat is wel lekker. Dat dacht ik al. Dat je nog veel beter smaakt. En je sliep ook goed vannacht? Ja hè? Niet er nog hoor? Niks hoor. Helemaal niks.
Ja, laten we maar hopen dat hij lekker koest had. Dat is net voor elke niet die het mooi maakt had de realiteit. Want ik praat je verder over met Wouter de Vries van de politie en Siska de Boer Geerlings. Welkom mevrouw Geerlings, of de Boer Geerlings. Jou kwam sneun thuis. Een visite onder het bedrijf in Dokkum. Ja. Wat trof je in Oranjewoud? Wat gebeurde er? Nou, wij kwamen van de abdij, van ons hotel. En we dachten, we gaan naar huis. En ik doe niets vermoedend de deur open. En ik zag een paar laadjes openstaan. Ik denk, mijn zoon laat ook wel het laadje open. Dus, maar ik denk, nee, dat kan niet. En ik kijk verder en Tim en mijn man, die kijkt ook. En die zegt, inbraak. Nou, dan is het net of je benen van elastiek worden. Hè? Hoe bedoel je? Nou, je krijgt zo... Het is zo angstig. Je denkt van, is hij nog boven? Of en dan loop je heel voorzichtig verder. En dan zie je een tafeltje opzij staan. Ze zijn onder de vloer bij ons geweest. Zelfs onder de vloer? Onder de vloer, ja. Wat moesten ze daar dan? Ja, ik weet het niet. Op zoek naar geld, weet ik het. Hè? En dan in de kamer is het één grote puinhoop. Één grote puinhoop. Alles alle laders staan open, alle kastjes. En dan denk je van, wat is er weg, wat is er weg? En dan, je ziet het kastje en dan kijk je daarin en dan is het helemaal leeg. Ja. Maar dan lagen wat zilver en wat geboortelepels van mijn man, van zijn openoma, van zijn van zijn ouders. Ja, dus dat is emotioneel best wel heftig. Het is nog maar krekling. Afgelopen zaterdag. Hoe is het met jou? Goed. Ja? Ja. Wel een beetje onwezenlijk gevoel heb je. Je denkt, wat is er gebeurd? Ze zijn in mijn huis geweest of in ons huis. Ja, dus het is een heel raar gevoel. Ja, maar dapper dat je erover vertellen wil. Waarom wil je dat eigenlijk? Ja, er zijn veel meer mensen die dat meemaken. En misschien een beetje herkenbaarheid voor anderen. Ja. Ja, dat je denkt in eerste instantie van wat is er kapot? Maar er bleek niks kapot. Er zijn alleen maar heel veel rommel gemaakt. En heel veel... in ieder laadje, ieder kastje. Ze zijn overal geweest tot op zolder. Het kantoor van mijn man. Het kamertje van David boven om te zien wat er was. En dat is best wel... dat heeft heel veel impact op je. Want het is een man in het filmpje die zei, ik kan gewoon wel sliepen. Ja. En voortdurend, je bent niet net in Grauw, je bent in Oranjewoud. Een van de zonneninbraken dit weekend. Ja. Kon je nou sliepen? Wat wij hebben gedaan is gewoon, we hebben gewacht tot de politie kwam. En mijn man heeft 112 gebeld natuurlijk. En daar is je hoop een beetje op gevestigd, op de politie. Ja. Want je denkt van die help je dan verder op een of andere manier. Ja. En dan komen 2 vrouwen die komen er aan zetten. En dan leg je het verhaal uit. En die lopen met jou het huis door. We waren natuurlijk al even... Ik was nog niet boven geweest. Want dat doe je niet. Nou, ik durfde het misschien, maar er was beneden al zoveel rotzooi gemaakt dat ik kwam aan boven niet eens toe. Nee. Ja, dat gebeurt dan, Wouter de Vries. Je bent bij Belutsen, ik altijd als politieagent en als wutvierder. Ja. Dit zijn verhalen die komen je een heel bekend voor, denk ik. Want 88 meer inbraken. Dit hier alleen nogal. Als vrienden hier werd het ook net stilstieren. Nee. Hoe verkleden jou dat? Ja, daar hebben we eigenlijk net een verklaring voor. Er zijn toch kennelijk mensen die mooi verkeerde gedachten. Die toch weer mieren hadden om bij oren mensen in de huis te komen. Om daar de kostbaarheden erbij te halen. We hebben daar eigenlijk net een verklaring voor waarom dat nou in één keer gebeurt. We hebben wel een bepaalde tendens. Dat we zeiden van de ene keer hebben we toch de mooi lokale inbrekers. De andere keer hebben we de mooi snelweg inbrekers. Wij dat Oranjewoud, Grauw. Oranjewoud, Grauw. Het komt voor. En dat zijn dan in één keer hele reeksen. Ik heb maar lees eens uit, hoe doen ze dat snel weg? Het is, mensen die komen uit het westen of uit de noordenhoeken van Nederland. Pakken de sneldik de A32 en rijden er bij Oranjewoud raar. Gaan gauw de week in. En dan zeggen ze even naar de huizen, wie bent thuis, wie bent net thuis. En dat kennen ze natuurlijk zien, dat de verlichting brandt in de wenning of dat er net verlichting brandt in de wenning. Hoe je dat bij
Ja, ik weet niet precies hoe laat het gebeurd is, maar wij hadden dus, ja, we hebben nooit lichten op in huis. Dus het is zuster en dat herkennen ze, hè? Dat het zuster is. Dit is of de brand een hele slamke in de hoeken van de kamer, dat er al wel een tendens is van de meesten ben waarschijnlijk net thuis. Dan wordt er dus even ombellen, je reactie, dan komt men letter waarom en dan geeft men toch de wenning binnen en dan is bingo. Dat een soort maar de mensen, dat vernemen we hier nou ook. Het heeft een hele flinke impact. Ja. Er zijn verhalen bekend van Lietse band die het inbreker ontreft. Ja. Het wordt heel tijd vaker. Het wordt echt een maatschappelijk probleem. Ja. En ik heel tijd vaak hier, die politie, wat kan die nou wel? Nou, we kennen heel volle dwan. We kennen aan de voorkant zitten hier. Ja, maar je hebt maar 88 meer inbraken, dus zoveel hebben net in. Nou, we hebben wel heel wat in, want we hebben heel wat mensen aanhouden en waar ik heel wat inbraken al oplost. Alleen werd ik doch, en dat had je misschien zelf ook wel jongen in vorige reportages die ook maken in Friendship Haas, dat we te jaren mooie gemeenten, dat we te jaren mooie bewoners een bepaalde aanpak kiezen. De mensen via een brief kennen litten van wat er precies gebeurt en wat er speelt en hoe je dat het beste dwang kennen. Maar ik tijdskakelaars aanbieden wat in de gemeente Friendship gebeurd is. Ja, dat verhaal is bekend, want dat verhaal dat gong hoe meesken en dat weet ik nog bekend van welke groepen die, dat wie net een snelweg inbrekken steeds, maar dat hier ook nog een soort impact. Ja. Is het er dan verloren? Want ik weet dat er op een gegeven moment kon je hoeft eigenlijk de verluchting van je karken achter de auto net in de war te hebben, want er wie toch net een politie. Nee. Want die wienen al die jongens aan het patrouilleren. Nou, wat ik nou zeg in de cijfer is dat er toch een teruggang is van de inbraken, dus een teruggang is van de inbraken in Friendship. Dat hebben we er wel mooi bereikt in dit geval. En we zijn dus nou maar dat donkere dagen offensief bezig, dat we de meesten informeren van lid in ieder geval in verlichting op een normale wijze bronnen. Krijg ze uit je thuis binnen en je ging voort. En de wenning die zult krijg ze bewennen uit als maar wat. Ja, maar Jos zei krijg al, ze weten nou al dat er een liedvlamk is. Dan zullen we het niet wezen. Ze bellen je een keer aan, ze bellen misschien naar de telefoon. Ze zijn zo klaar als een heel. Ze zijn zo klaar als wat. Heb je hem wel de juiste middelen om ze te pakken? Jawel, absoluut wel. Maar wat springt er even jou dan nu te laatste weekend waarvan je zegt, ja, daar hebben wij een slag mee slaan? Dat wij dus de meesten op dit moment benaderen om te zeggen van, sjug mooi us uit naar vreemde mensen in de straat. Als je ontkuier nu binnen maar je hoen. Als je maar kuier binnen maar je hoen en je sjugger daar een auto staan met draaien mensen erin en denken die heb je net dus. Noteer het kenteken en bel je dat naar u terug. Ja. Dan kunnen wij verder. Ja, maar we kunnen zo volgen. Ze kunnen elke niet spioneren. Ze kunnen de pauze spioneren. Ja. Waarom is het zo dreig om inbrekers te pakken? Een van de grootste maatschappelijke problemen voor de politie. Ja, het is soms een probleem. Aan de andere kant, wij pakken er ik nog. En dat laten we ik vaker nog via uw persberichten weten. Maar er ben natuurlijk die maar we er ik bijbrengen binnen. Bij de inbraak brengen kennen. Dat is puur technisch bewijs. En daar is vaak, de meesten die hoeven net maar te werken onder een eigen veroordeling. Dus dan zou men gewoon niks dienen, ze verhoren. Dat weet ik van u, Frans. Ja. Je ging de lamp net aan. Nee. Alleen de buitenlamp. Ja, maar je luisterde dus net goed aan de politie. Nou, ik denk, als het jezelf overkomt, dan pas ga je nadenken. Dat is het, denk ik. Ja, als je het voelt, het gebeurt niet bij jou. Nee, het gebeurt bij de buren. Ja, wat zul je nou doen dan om het... Ja, wij denken, we laten in ieder geval lichten branden. Dat is zeker. En de trap natuurlijk in de garage. Ja. En de containers natuurlijk even aan de kant zetten. Ja. En natuurlijk een goede verlichting achter en rondom de woning. Ja, want dat is natuurlijk essentieel in dit geval. Betere lichten. Met de trap die hier bijvoorbeeld in de tuin ligt, kunnen ze naar boven klimmen. Ja, en dat was een makkie. Ja. Maar goed, als je daar al heel lang woont en er gebeurt nooit wat, tenminste. Dan denk je van, dat kan gewoon niet. In dit soort gevallen kun je natuurlijk heel veel dingen voorkomen. Ja. We kunnen het niet alleen. We kunnen niet alleen de inbrekers pakken. Daar hebben we natuurlijk de burgers voor nodig. Ja, klopt. En Burgernet natuurlijk, die ook van alles en iedereen op de hoogte houdt als je hier daar deelnemer van bent. En die kant moeten we met z'n allen uit om het gezamenlijk aan te pakken. Ja. En die kant moeten we pakken. Ja, Dieren, dank in ieder geval voor deze tips nog. Ik hoop dat je wel echt sliepen kennen. Want dat is niks saai op deze wijze. Mooi. De politie die komt verder nog wel, denk ik mooi. Al je tips op de website is van alles. Die staan er al, hoe je dat dwang kennen. Ja, aanspraak ik maar Geesje Duursma hoe de lading toeristen die het Friesland binnenkomen terug de haven voor cruiseskippen in Haas. Nou de Riegen. In Ljouwert, Jervin en de Frieske Marren kiezen ze takomwieken waas die een nieuwe gemeente rieën. En wij zetten deze week 4 Lietse partijen in de spotlight. En Joet is dat de LP, de Libertarische Partij in Ljouwert.
Je wil zo vol mogelijk op de markt litten. Uiteindelijk heb je dan niet een hele hoop mest. Ja, als ik binnen de mensen die meedoen moet kijken, dan is hij duidelijk de boekhouder. Ja. Nou, ik ben 34 jaar oud. Jarenlang heb ik bij een energiebedrijf gewerkt. En op heden houd ik me bezig met een aantal nevenactiviteiten, waaronder deze politiek. Maar ik ben een leverancier van studiomeubels. Bij dat energiebedrijf kwam ik altijd vaker de oorhitje in. Bijvoorbeeld gemeenten die gingen energieveilingen organiseren voor hun inwoners. Het meest grote verhaal ben ik eigenlijk in Dokkum gekomen. De lokale burgemeester, met hulp van de provincie, een energiecoöperatie het oprichten. Nou, op zich is een energiecoöperatie, wanneer het vanuit de burgers komt, is dat helemaal geen probleem. Maar waar ze zelf bestuursvoorzitter van, of voorzitter van de club. Het is gewoon net, het is net integer, het is een dubbele pet. Binnen honderden voorbeelden te bedenken waar de oorhit zich gewoon net maar met bemoeien. Ik rijd even met die journalisten langs en dan laten we eventjes de ernst van de situatie in Leeuwarden zien. En ja, dit was toch wel een vrij ernstig verhaal, Hugo. Deze snackbar die is een tijdje dus dicht geweest. Omdat de gemeenteambtenaar vond dat er per se 2 toiletten moesten wezen en net hier. Nee, we mochten wel open blijven, maar we mochten geen tafel en stoelen neerzetten. Ja. En wat was de reden? We hadden 1 wc, er moesten 2 zijn. Ja. Nou, ik was het niet mee eens, maar ik had geen keuze. Anders kregen we boete, dus dan moesten we sluiten helemaal. Ja, alstublieft. Dat is belachelijke regelgeving. Ze zijn van mening dat dit te groot is. De afmeting is niet goed. De gemeente door de hele lange tijd net in deze steeg zo vlak bij de wijze te komen. Maar na al die jaren hebben ze dus besloten om hier wel eens te komen zien. Nou, en dat Heinekenboot, dat daarvan moest betellen worden. Dat ding hangt volgens mij net zo lang als de weg naar Rome. Hey, Zwaar, die moet je Zwaar, wie wat je? Zijn jullie een partij voor het midden- en kleinbedrijf? Wij zijn een partij eigenlijk voor heel Leeuwarden. Ja, wij willen dat zeggen ze allemaal. Wat zei je? Dat zeggen ze allemaal. Ja, maar wij zijn toch iets anders dan menigen. Wij weten precies wat de ondernemers willen. Ja? Lastenverlichting en niet steeds bemoeienis van de overheid. Ik noem maar een voorbeeld. De horeca heeft zo'n opdonder gehad de afgelopen jaren. Maar toch houden we zo voet bij stuk aan die sluitingstijden. Shawarma-tent, ik noem maar een voorbeeld. De mensen zitten tot 3 uur ergens in een kroeg, bij wijze van spreken. Ze willen gaan eten. Moeten zich haasten, zeg maar, om naar een shawarma-tent te gaan om te mogen eten. Is dat vrijheid? Nee. Ja, maar daar wonen mensen naast en die willen slapen. Kijk, een stad als de Leeuwarden moet je toch zo nemen zoals het is, bij wijze van spreken. Je moet iedereen zijn ruimte geven. Kijk, de mensen die 's nachts liggen te slapen, die kunnen morgen vroeg weer naar het werk gaan om een boterham te verdienen. Ja. Kijk, die shawarma-tent is afhankelijk van die avond, van die nachten. Zoals wij ook van de nachten afhankelijk zijn. Hoe kunnen ze ons dan verbieden om ons boterham te verdienen? Het is net alleen een negatieve boodschap, want wij denken toch, het begint een beetje te waaien, maar toch elkaar de romte te jang. Dat we, maar nou wat ik weer vooruit ging. Mooi lokaal zien. Menselijkheid in de politiek en niet allemaal management van bovenaan. En dat trachten te bereiken. Ja, mooi deel 3 van deze regen. En ook op de radio ben mooie series te jaren over de Liedsere politieke partij, maar ook de grotere die mooi door die gemeenteraadsverkiezingen.
Ja, oer een ier glied je in de haven van Haas grote cruiseschepen binnen. En op die schepen zitten honderden buitenlandse toeristen, maar dikke beurzen die ons land wel wat bezien willen. Maar wat hebben we te bieden? En moeten wij ze hier dan in Friesland houden? Of kunnen we ons beter profileren als vaartuintje van Amsterdam? Dit bepraat ik met Geesje Duursma en Klaas van den Berg van de Kamer van Keephandel. Geesje, ik wil eerst even met jou naar een foto zien. Ja. Zet hem er maar voor, jongens. Geesje Duursma, want daar heeft exact, daar heeft dat mooi. Skippen, hè? Ik heb het met cruisen, ja. Dus wat wie dat verplaatsen? Dat wie in Belfast. En dat is de eerste cruise die we met de band maken, hè. En hebben we rondje om Engeland, in Ierland, Schotland. En nou, ik denk dat is wel iets wat vergelijkbaar is met dit gebied. Hè. Is het een beetje de loveboat-achtig verhaal? Zagrut in die dingen? Zagrut in deze wel, ja. Dus dat is ook wel even goed dat we het daar even over hebben van wat is het nou precies. Ja, maar waarom is dat zo leuk op een cruise? Het is all-inclusive en je hebt elke dag een plak. Nou, wat wil je nog meer? Oké, nou, we weten dus dat er in Haas in 2014 komt een plak dat cruise skip maar lezen kennen, zei ze maar. Ja. We hebben beelden van Rotterdam. Ja. Er komen hele dikke aan, dat kunnen we misschien ook even nog zien. Maar we die beelden, ben dit zulke skippen die het verwachten kennen? Nee. Dit is de Azura? Azura, ja. En wij ben ik al eens uit Rotterdam vaart met de Holland-Amerika-lijn. Maar dat ben een schepen van 1800 tot 2800 passagiers. En dan heeft het, maar zulke schepen komen net in Haas. Nee, maar ongeveer het idee, ze komen maar een heel soort op een boord en ze stappen uit en dan komen ze in Haas. En wat moeten ze dan doen? Dan moeten ze je altijd zoals het gezegd. Dus meestal is het zo'n cruise, dan heb je excursies al boekt. En dan staat er een buskleer of een privébusje en dan ga je op paard. Dus en dat heeft van tevoren al uitzacht. En dan ga je het laan in. En het laan in, ja, want dat is het punt even. Waar gaan ze heen? Houden we ze bijvoorbeeld in het planetarium of misschien een stukje Amsterdam? Of sturen we ze helemaal Nee, ze kunnen wel tot Amsterdam of Greens of naar de Waddeneilanden. Het is een krek hoe lang zo'n skip daar leidt en hoe lang ze tijd heeft. Hoe lang lezen ze? Nou ja, als je bijvoorbeeld naar Istanbul gaat, dan blijft het 2 dagen. Maar hier is het een uur of 6 of zo. Dus 6 tot 8 uur, dat zal het ongeveer wezen. En dan kun je heel wat bezien. En de Amerikaan die bewend om te reizen heen. En die wil ik wat zien. Dus en dan heb ik een categorie die zei, nou ik blijf in Haas te winkelen. Of ik even een clip in mijn busje naar Lauwert brengen. En dan ook een shopping experience. En dan willen ze weer en zeg maar, die toeristen die binnen helemaal die dikke vette beurzen. Maar Van den Berg, ben wij er klaar voor als ondernemers in Friesland? Nou, we zijn er net helemaal klaar voor. Nee, we kunnen op dit moment nog net helemaal volslijn die gasten ontvangen. Dus daar zitten we nog wel wat aan de waan. De gasten verwachten iets unieks, iets onderscheidends. Dat hebben we op zich wel natuurlijk, want we hebben een prachtige van de Haas, een prachtige havenstad. Line onder het werelderfgoed waar de zee, dat is ik alweer een punt wat voor de internationale toeristen interessant is. Maar de opvang, als die mensen daar komen, dan moet je er als winkeliers moet je de kleer verwijzen. Maar je moet ook zorgen dat je de hele keten op orde hebt. Die mensen die boeken vaak onboord wedstrijden naar willen. Dus dat hele programma moet al een jaar van tevoren in die boekjes verslaan wezen. En de keten dat zij vanaf het schip in een busje stappen, dat moet helemaal volslijn georganiseerd worden. Maar in een busje stappen, hou eens even. Ze moeten toch gewoon Haas zien? Dat hoeft net altijd. Haas graag, natuurlijk, om daarheen te gaan. Maar er zullen toeristen bij wezen. En Geetje kent het ik beamen. Dat ze zeggen van nee, we willen ergens oors naartoe. Omdat er in Greens wat te doen is, of dat er in Amsterdam wat te doen is. Dus natuurlijk wil je ze graag in je eigen stad horen. Maar ik beziek je en dan maak ik een goed aanbod verdelen. Maar je zal ik mij maken dat er toch toeristen bij binnen die even elders in Noord-Nederland. Is dat slim trouwens? Want we hebben hier net lang een zakkundige gewoon die zei van nee, die toeristen die maakt dus net zien als een vaartuintje van Amsterdam of de Achterwiek van Amsterdam. Nou, het moet om Friesland draaien, om de Lietse evenementen hier. Ja, dat is ik zo. En die Lietse evenementen moet ik oerijn houden werden, die mag ik aanbieden. Maar wil je een plakje verwerven in die internationale markt, die merk van cruisevaart, die is erg concurrerend. Zelfs Amsterdam heeft er hele grote moeite van om daar binnen te komen met de zeecruisevaart. Als je naar de riviercruisevaart, die net minder belangrijk is dan Amsterdam, er binnen per jaar 300.000 mensen die via de riviercruisevaart naar Amsterdam komen. Die bezieken op dit moment ik Noord-Holland, geen naar Medemblik, geen Enkhuizen, maar zo ik naar Haas kennen. Maar dan moeten wij dus wel onjekje bij het vaargebied van Noord-Holland, want zelfstandig inkomen gaat net lukken. Ik wil cijfers van jou weten. Nou, cijfers, lever één cijfers zien. Als je ziet naar het inkomen toerisme is 12 miljoen op jaarbasis van buitenlandse toeristen in Nederland. Okay. Als je naar Noord-Nederland, dan pakken wij daar jammer genoeg net meer dan 4% van.
Dat komt ongeveer op 480.000 bezoekers. Dat is niks. Dat is eigenlijk niks. Het is een groeimerk, want die 12 miljoen zullen in de komende jaren terugstijgen naar 16 miljoen. Dan stel je voor dat wij die 4% nou eens naar 8% ophegen. Kan dat mooi zo'n nee, dat kan zeker net alleen nog maar die cruisehaven. Nee, absoluut net. Wat we dan nog meer doen? Meer geerwerkje, dus meer samenwerk ik. Een toerist zit net naar gemeentegrenzen of provinciegrenzen. En wat ik denk is van, het is een bepaald beeld, maar als je nou bijvoorbeeld naar Rome gaat, op een cruise, dan kom je dus aan in Cicciafetti. En dan is het nog minimaal oorlogen trouwen met de bus. En dus een bepaald beeld is ik van dat het al je maar dicht in de buurt wezen moet. Dat hoeft helemaal niet. Dat hoeft helemaal niet. Nee. Dus het kan wel, als je in Amsterdam aankomt, dan krijg je goed naar Friesland daar. Maar als we dat alleen nog maar verkepen willen als, Friesland is het einde. Nee, dat mag net. Ik denk dat is raar. Ik vind dat een vreemd verhaal wat je nog vertellen. Hoe je met die mensen hier in Friesland horen en met vierleppen en klompen en weet ik veel wat voor folklore. Ja, dat is wel goed, maar er is meer. Dus ik denk van die mensen binnen in Amsterdam. Dus we kunnen beter van mij. Maar yield uit Jan. Ja, maar dan moeten we daar op mij liften. En ik zit altijd van, dat is hetzelfde als mij van der Most. En als die ergens in het parkdeel zet, daar lift iedereen op mij. Dus wij moeten baat bij hebben dat als het in Amsterdam goed gaat het in Burgermeer goed. Okay. Dus de aardigheid is dat de druk op Amsterdam neemt. Dat men eigenlijk die toeristen die daar komen eigenlijk niet meer accommoderen kan. Dus alleen nog om die reden is men ik dwande om het gebied van de toeristen die het eigenlijk fixeerd is op Amsterdam, want er wordt erheen laat, om dat gebied groter te maken. En zoals Geesje zei, als de Nederlanders een keer de kaart op Los Angeles lijst, dan is die aan de kant van de orenkant van de stad van Los Angeles had hetzelfde als van Friesland naar Zeeland te rijden. Ja. Daar is helemaal geen probleem mee en dat ben je een afstand voor u, we moeten meer denken vanuit de consument. Oké, laatste punt vandaag, Geesje, want daar heeft het ondroegen. Ik weet dat je hier een keer zitten heeft om te vertellen hoe gastvrijheid, gastvriendelijkheid. Er worden ook cursussen al doen aan de Hazer ondernemers en de horecamensen. Wat smiet dat op? Ik denk dat het is gewoon heel belangrijk dat de mensen die er komen ontzorgd worden. En dat je in het algemeen, in een dagelijks zakenleven is van belang dat je gastvrij bent en vriendelijk bent. En dat in Haas, maar dat geldt voor heel Friesland. En dan is er nog de best om wat te winnen. En daar kunnen we daar voor inhuren. Dat moet ik er even bij zetten. Oké. Tegen dank dat wij even dremen koen hoe mooi die toeristen naast en het Fries kolonie kennen. Ja, dit bient van Joet, morgen ben we er weer. Maar bient vanzelfs dan zit Diana de Grootje om tafel. Van nou nog een hele noffelijke jong verder.